Wie heeft dit boek geschreven? Karin Merkes. Waarom zou ik dit boek moeten lezen? Je zou het boek moeten lezen omdat je dan bewust wordt van de geldzaken. Eigenlijk voor later. Dus eigenlijk de dingen waar je nu niet mee bezig bent, die zijn er handig voor later. Vind je de leukste aflevering van bij Checkpoint? Vind je het jammer dat Klaas weg is? Wist je al veel over geld voordat je het boek ging lezen? Wat ik zo leuk aan vond is de manier hoe ze het hebben gebracht, zeg maar. Dus het niet met moeilijke woorden en niet dat ik het nog een keer opnieuw moest lezen omdat ik het niet snapte. Het was heel toegankelijk. Dit is mijn skateboard. En dit. Hij wurmde zijn handen uit zijn broekzak en hield het muntje omhoog. Is 50 eurocent van mijn opa. Van je opa? Nou, het leuke vond ik dat Gino erbij was. Omdat hij natuurlijk wel een beroemde Nederlander is. Papa? Nieuws en het geldmysterie toen echt uit is gekomen. Dat vond ik echt super cool.